Vooral aanbras op, hè. Een beetje aanbras krijg je van ons in de holy shops. Uit je instantap. Matige aanbras. Dan krijg je voor ons een feestje van plastic, hè, voor onderweg. Met ingestraald maaswater. En dan heb je echt krenkelijke aanbras. Dat je niet weet wie je door het leven moet gaan. En dat het echt heel zwoer is. Dan kan ik je geen reliquie aanbieden. Wil ik sowieso wel aanbieden. Dan vang ik je op. En dan weet ik zeker dat het een stuk beter met u gaat. Je moet er wel echt in geloven, hè. En als je er nu echt in gelooft, maar het deed toch niet wat we beloven, dan kunt je altijd schrijven naar jol.sterke onder vermelding van ik zie het leeg niet. Ik weet niet wat je terugkrijgt van reactie. Ik ga dus nu even opvragen. Hè. Het werkt echt. Voor 3 dagen. Welke gaven op Stieg? Ik verzorg dus echt het heilige maaswater. Ja, en ik ken nu, want volgens mij heb ik het eigenlijk wel nodig na zo'n drukke dag. Ik ken dus dat aanbieden namens de veer Jolanda's. Jolanda is even op reis met 14 zusters, dus we hebben even het overgenomen. Ik wil dus dit aanbieden. Het is echt fantastisch. En wat deed dat met zich? Je krijgt echt een verliefde geest. Nee, verliefd. Gebeurt verliefd. Morgen vroeg, geen kater, helemaal niks. Het is echt fantastisch. Alsjeblieft. Jolanda. Jolanda is dus oudste zuster. En na ons heeft dus mam nog een veling gekregen. Allemaal Jolanda genomen omdat dat makkelijk is. Snap ze?